De resultaten van vennenherstel laten vaak lang op zich wachten. Het zijn dan ook vaak geen kleine ingrepen. En daarbij heeft de natuur ook gewoon de tijd nodig om zich aan te passen. Maar uiteindelijk wordt het wachten beloond. Ja, van één klein eilandje naar meerdere, hè, lijkt het wel, toch? Ja, dit is een wat groter eiland. Ja. En dit is wat op termijn moet gaan worden. Die herstelprojecten die hebben tijd nodig. En hier is wel een heel mooi voorbeeld, want als je een beetje, je veert een beetje, je voelt het veren, hè? Ja. Dat is een laagje veenmos, wat eigenlijk net onder onze laarzen zit nu. Veenmos groeit ongeveer 1 millimeter per jaar. Dus hoeveel centimeter zit hieronder, denk je? 20? Ja, 20 jaar. 10 centimeter zal 100 jaar zijn. Dan zou dit ven ongeveer 200 jaar oud kunnen zijn. Dus dan kun je een beetje indicatie krijgen hoe lang het duurt om zo'n oorspronkelijke vegetatie te herstellen. Dus de oorspronkelijke plantengroei. Ja. En hier voor me staat een mooi voorbeeldje. Dat is kleine veenbes. Oké. Dus dat is een typische plant in de vennen. Dit is heel erg voedselarm en dit is de basis. Dit ven wordt alleen gevoed door regenwater. Dus het grondwater zit nog een paar meter onder dit ven. Dus het ven is eigenlijk een dicht laagje wat hoger in het landschap ligt. En dan houdt het water vast door een laagje plantenresten wat nog op de bodem ligt. En er zijn maar een paar planten die dit arme milieu kunnen overleven. En dat zijn de specialisten. Nu stonden we net hoger en we keken zo over dat ven uit. Maar dan zag ik voornamelijk water en dit is allemaal dicht. Dit noemen we een drijftil. Dus deze planten die drijven op het water. Er zit wel behoorlijk wat variatie in vennen. Ook ligt er elkaar waar ze liggen. Als je een heel open landschap ligt en er zit heel veel wind op, dan krijgt die plantengroei minder kans. Dus er zit heel veel variatie in. Sommige zijn open water, andere zijn half dicht. Dit gedeelte is bijna helemaal dichtgegroeid. Hoe belangrijk is dat, de kwaliteit van het water? Dat is echt de basis. Dus hier is het vrij makkelijk omdat we nog hoog in het landschap zitten. Dus hier is alleen het regenwater opvangen. Maar we zitten ook bij vennen waar je met landbouwwater te maken hebt. Dan zorgen we dat het landbouwwater buiten omgeleid wordt. Alleen het schone grondwater en regenwater samen in die vennen komt. En de planten die renderen erbij, maar ook de beestjes hebben er baat bij? Absoluut, hangt allemaal met elkaar samen. We zien bijvoorbeeld die dophei zien we hier ook overal staan. Dat is een hele belangrijke nectarplant voor een aantal vlinders en hommels bijvoorbeeld. De veenbes, de bessen, die zijn eetbaar. Dus ook vogels eten die bessen. Dus het hangt allemaal aan elkaar vast. En daar gaat mijn collega Henk iets meer over vertellen. Hoi Henk. Dag Robert. Ja, een mooi bord. De Ravenvenne, een libellenreservaat. Ja. Groot aangekondigd. Ik zie er geen enkele. April doet wat hij wil. Dat is denk ik wel duidelijk. Nee, dit is een libellenreservaat. Door die gevarieerdheid van die vennen doen de libellen hier het goed. Maar vandaag even niet. Maar die zijn natuurlijk nu al wel aan het vliegen. Het gebied zelf is ook heel erg belangrijk voor libellen. En denk dan aan 30 tot 40 verschillende soorten die van dit gebied gebruik maken. En daarmee een van de grootste van Nederland? Dit is het tweede libellenreservaat van Nederland. Dus dat zegt ook wel iets over de kwaliteit. Ook dankzij jullie? Ook dankzij ons, ja zeker natuurlijk. We hebben natuurlijk heel veel aan vennenherstel gedaan. En dat is daar wel een product van. Het was hier veel bos. De vennen zijn weer vennen gemaakt. Water. Libellen planten zich voort in het water. En juist die openheid en die variatie van heide, bomen, bos, water zijn ideale leefgebieden voor libellen. Die daar dus dan echt van profiteren. Niet alleen de libelle profiteert, ook amfibieën voelen zich in deze omstandigheden op hun gemak hier. Straks zien we welke.